Wat mij wel altijd een beetje ja, toch tegenstaat of wat me raakt, kan raken, is als mensen heel uitgesproken negatief zijn over Marokkanen. En ik realiseer me wel dat je te maken hebt met tegenstanders die heel ver gaan en die dat ook bewezen hebben dat ze zo ver willen en kunnen gaan. Walgelijke lul die John van Heuvel. Denkt dat hij een grote jongen is, maar zodra zijn naam rondwaalt om opgeruimd te worden, gaat hij huilend naar de politie. Vandaag in Spotlight John van de Heuvel. De misdaadverslaggever van Nederland. Er valt genoeg om over te praten. Hij heeft hele spannende undercover acties meegedaan. En wij hebben er zin in. Dit is Spotlight. John, dit is vast niet jouw eerste keer in een voorcel. Is het wel jouw eerste keer aan de andere kant aan de tafel? Nee, ook dat is wel vaker voorgekomen. Natuurlijk als kind zijnde of in mijn jeugd en ook in mijn verdere loopbaan ben ik ook eens vaker ondervraagd. Ja, dat is voor heftige dingen? Nou, ik heb wel eens een nachtje vastgezeten. Echt zo? Ja. Voor wat? Nou, dat was eigenlijk heel pijnlijk, want ik was geslaagd voor mijn HAVO. En ik ging feest vieren in de stad. Ik woonde toen in Eindhoven. Eigenlijk min of meer van een onbekende persoon een fiets gekocht. Mijn fiets was gestolen. En toen kom ik eigenlijk na het uitgaan kom ik vanuit de discotheek kom ik bij mijn fiets. En daar stonden twee agenten in Burger. Ja. Dus ja, ik kon kletsen wat ik wilde, maar ik moest mee. En ik heb de hele nacht in het politiebureau of in de cel gezeten. Met de Spotlight, we hebben altijd een cadeau voor onze gast. Ik ben heel benieuwd wat jij herkent in dit cadeau. Oké. Okay. Nee. Wat zien we hier? Ja, nou, dat is in ieder geval een van mijn favoriete films. Ja. Dat is sowieso. Het is iets wat ook zomaar echt. Het is een gemonteerde foto, dat zie ik natuurlijk. Maar het had ook zomaar echt gekund. Ja. Ja. Want we hebben te horen gekregen dat toen jij de undercoveropleiding ging doen, ja, dat je ook als opdracht meekreeg om Scarface te gaan ja, kijken. Klopt. Waarom? Nou, kijk. Ik werkte dus een aantal jaren bij de politie. En, ja. Ik ben dat werk gaan doen en daar krijg je inderdaad een training voor. En een van de moeilijkste dingen die je eigenlijk in die opleiding moest leren, was het afleren eigenlijk van je politieattitude, wat ze dat noemden. Mm. Heel veel politiemensen, ja, die hebben toch, mensen zeg maar uit de onderwereld, die ruiken bijna of je politie, of je met politiemensen te maken hebt. Yeah. En dat is ook wel logisch, want je wordt op een bepaalde manier getraind en opgeleid. En daarom moesten we ook, we kregen allerlei oefeningen ook, maar een van de dingen die we ook moesten doen was naar Scarface kijken, om te kijken hoe dat in het echt allemaal ging. Meestal wel eens als undercoveragent in een moeilijke situatie beland. Zeer zeker, meerdere keren zelfs. En je moet het zo zien, in die periode, dan praten we dus echt al over een best lange tijd, dat was de begintijd van het inzetten van politie-infiltranten in de onderwereld. Dus dat was nog niet zo bekend. Welke tijd praten we? Ik ben in 87 ben ik die opleiding gaan doen. Ja. En toen heb ik dat de volle 2 jaar, er stond toen maximaal 2 jaar voor, heb ik dat gedaan. Maar goed, twee grootste risico's eigenlijk binnen dat werk is of je wordt herkend als of ontmaskerd eigenlijk. Dus dat was altijd spannend, of je je cover hoog kon houden, zeg maar. Maar het tweede grootste risico, misschien nog een groter risico, is dat als het tot een drugsdeal komt, dat de tegenpartij denkt van nou, die kunnen we wel beroven. En dus zeg maar, de ripdeals zijn de grootste oorzaken van dodelijk geweld in de onderwereld. Dus ja, partijen die elkaar van drugs proberen te beroven. Ja. Want dat is eigenlijk de makkelijkste manier van geld verdienen. Stel, je wil 10 kilo coke kopen en je gaat met een bepaald bedrag ga je naar zo'n deal toe. En dat geld, je krijgt een pistool tegen je hoofd en je geld wordt afgepakt. Ja. Je tegenpartij weet dat je nooit naar de politie kan stappen om aangifte te doen, bij wijze van spreken. Maar wat we wel deden, is bij een drugsdeal dat je elkaar fouilleerde. Ja. En dat je dus van tevoren afsprak van jongens, geen wapens, want dan gaat het niet door. Nee. Dus dan voelde je even ook globaal aan elkaar zakken van of niemand een wapen bij zich had. Maar desondanks is het toch wel gebeurd dat mensen in de omgeving toch wel ook wapens bij zich hadden. Nee, was het nooit beschermd, geen kogelvrij vest, nee, dat soort zaken? Nee. Hebben we ons onveilig gevoeld? Onveilig gevoeld. Ja. Er zit genoeg pick-up omheen. Ja. Maar je weet tegelijkertijd, soms gingen we in woningen of gingen we in ruimtes die niet direct toegankelijk waren. En dan weet je ook dat je er toch wel alleen voor kan komen te staan.
Dus het was altijd wel echt heel spannend. Ik kan me wel herinneren dat je na zo'n deal of na zo'n transactie of na zo'n afspraak, dat je echt gewoon helemaal drijfnat van het zweet was. Omdat je moest eigenlijk je cover hoog houden. Dus je moest wel redelijk stoïcijns met een pokerface die onderhandelingen voeren. Ja. Maar je wist ook tegelijkertijd, er zitten mensen omheen die in actie gaan komen op het moment dat de deal wordt gesloten. Een arrestatieteam valt dan binnen of komt aanrijden. En dan weet je toch ook nooit hoe de tegenpartij gaat reageren. Ja. En mensen kunnen in paniek raken, toch realiseren zich op dat moment dat ze misschien voor heel lang de gevangenis indraaien. Dus die doen er alles aan om weg te komen. Er kan een gijzelingssituatie ontstaan. Dus ik kan die periode. Ik moest er ook echt van afkicken, van de spanning na die 2 jaar. Wat we allemaal hebben meegemaakt. En ook van je identiteit, kan ik me voorstellen. Ja, ja. Nou, dat was. Je ontwikkelde eigenlijk een soort van, wat ik me daarvan nog wel kan herinneren, een soort van pleinvrees ook. Dat klinkt heel gek, maar als ik privé uitging, dan ging ik het eng vinden om over een plein te lopen, allemaal terrassen waar mensen zaten van wie ik niet wist wie het waren. Mm. En dat je toch altijd wel een beetje de vrees had dat je misschien weer herkend zou worden door mensen uit dat milieu. Ja. Ben je wel eens ontmaskerd? Nee, niet echt ontmaskerd. Nou ja, wel 1 keer moet ik zeggen. Dat was een van de eerste acties. En we hadden net die opleiding gedaan en zo'n undercover team was toen gewoon een kleinschalig team. 2 begeleiders, een commandant en 2 kopers, zeg maar, 2 undercover agenten. En je hield het dan zo klein mogelijk, ja. Met de kans dat het niet wordt uitgelekt. Ook. Dus er werd door onze commandant gevraagd, een van de eerste acties van, spreken jullie ook goed Duits? Want we hebben nu eigenlijk een verkoper van drugs die alleen zaken wil doen met Duitsers. Mm. Dus nou ja, wij waren heel enthousiast en net van de opleiding is wij, ja, we spreken wel Duits. Nou spreek ik vrij redelijk Duits, maar dat bleek toch in de praktijk lastiger dan gedacht. Ja. En ik zie me nog zitten ergens in de lobby van een hotel met een Bild-Zeitung en die kerel komt binnen en we geven elkaar een hand en die had eigenlijk vrijwel direct door van nou, hier klopt iets niet. Mm. Toen bleven toch nog allemaal wel redelijk, ik gaf gewoon hele korte antwoorden, hele korte vragen en mijn collega ook. Maar je zag hem zo denken van... En je identiteit was als Duitser? Ja. Gewoon geboren in Duitsland? Gewoon in Duitsland, ja. Aha, dus okay. wel regelmatig in Nederland. Dus, maar ja. De volgende dag zou hij een kilo heroïne zou die leveren. Oh. En toen was het observatieteam na die ontmoeting wel stuk gegaan en had gezien dat hij door dezelfde auto was gevolgd. En wij komen de volgende dag aan letterlijk met een koffer met geld om die drugs te kopen. En toen zeiden, ja jongens, jullie zijn geen Duitsers en ik vertrouw het niet meer. En ja, dus toen was het, toen was het over en uit. Ik heb hier een foto van jou van vroeger. Hoe oud was je hier? Weet je dat nog? Ik denk 2 of zo, 1,5. Ja. Ja. Wat voor kind was John eigenlijk vroeger? Een heel lief kind, zoals je ziet. Ja. Toen nog. Heel cute. Ja, toen nog. Dat toen nog. Ja. Hey, de eerste 2 jaar dat je samen met je moeder woonde, was je vader. Die had natuurlijk jou verlaten, jouw moeder bij de geboorte. Ja. Wat voor impact heeft dit eigenlijk op jouw leven gehad, naderhand? Heb je daar ook wel stil bij gestaan? De belangrijkste impact is geweest dat ik de eerste jaren van mijn leven, zoals je al zei, natuurlijk heel nauw verbonden was met mijn moeder. Ja. En daardoor een hele goede band met haar heb gekregen. Daar kwam nooit iemand tussen. Dat was zo letterlijk 4 handen op 1 buik. Jouw biologische vader is Marokkaans. Ja. Ben je ook wel eens nieuwsgierig geweest naar die kant? Ja, tuurlijk. Natuurlijk denk je daar wel eens over. Van hoe zou dat zijn geweest en wat voor man is het geweest? En heb ik toch misschien halfbroers of halfzussen? Of hoe leeft hij nu? Leeft hij überhaupt nog? Is hij dood? Heeft hij ook een gezin? Daar denk je wel eens over. Niet heel veel, moet ik zeggen. Maar natuurlijk denk je daar wel eens over na. Zijn er dan ook bijvoorbeeld momenten dat je Marokkaans voelt? Dat klinkt ook misschien raar. Maar ik ben geen moslim of zo. Of ik heb ook eigenlijk... ik ben natuurlijk niet opgegroeid in de Marokkaanse cultuur. Maar wat mij wel altijd een beetje toch tegenstaat, of wat me kan raken, is als mensen heel uitgesproken negatief zijn over Marokkanen. Mm. En dan op de een of andere rare manier voel je dan toch aangesproken. Hey, na die scheiding op je 15e ging je met je broertje bij je moeder wonen. Ja. En eigenlijk niet lang daarna wou je de politieacademie gaan doen. Nou, dat wilde ik eigenlijk altijd. Maar dat wil je altijd al doen? Ja,
Ja. Waar kwam die drang vandaan eigenlijk? Nou, dat heeft er eigenlijk al vanaf kinds af aan wel bij mij ingezeten. Dat ik dat heel graag wilde. En waarom ben je daarna de opleiding voor undercover agent gaan doen? Nou, dat kwam eigenlijk ook weer gewoon op mijn pad. Ik zat dus een aantal jaar bij de politie hier, want we zitten hier in de Bijlmerbaais. Dit was eigenlijk ook mijn politiedistrict. Ik werkte bij bureau Eitelon in Amsterdam-Oost. En dan kwamen we hier vaak ook terecht, vanwege ontsnappingen of zo. Dus ik heb dat een paar jaar gedaan. En toen uiteindelijk kwam daar een vacature bij. De politie begon toen voor het eerst eigenlijk een beetje naar Amerikaanse, Canadees model. Met kleinschalige infiltratieteams. Ja. Was dat ook echt nodig? Ja, kijk, nu hebben we een groot drugsprobleem, maar dat was toen minstens zo groot. Ja? Ja, je zag echt de opkomst van georganiseerde misdaad. Het heeft me veel gebracht, want ik denk dat je nooit anders zo dicht in de onderwereld komt of zeg maar in het drugsmilieu komt, zonder dat je daar zelf echt deel van uitmaakt. Ja. Maar ik vond het ook heel leuk om bij de Telegraaf te gaan werken als politieverslaggever eigenlijk, want zo ben ik begonnen. Ja. Hoe is dat tot stand gekomen? Ook weer, het rare is in mijn werk of in mijn loopbaan ben ik toch wel een aantal keer gewoon gevraagd voor dingen. Ja. Ja, en ook voor dit werk, als journalist werd ik gevraagd door een collega die ik kende en zo ben ik daar terecht gekomen. Je bent een bekend gezicht. Waarom zouden criminelen of andere bronnen jou nog informatie geven? Dat kan heel verschillend zijn. Daar kunnen ze hele diverse motieven voor hebben. Dat kan zijn omdat ze iemand een hak willen zetten. Dat kan zijn omdat ze oprecht verontwaardigd zijn over iets. Dat kan zijn omdat ze vanuit hun eigen ego een verhaal ook willen delen. Eigenlijk alle redenen waarom mensen bijvoorbeeld informant voor de politie zouden worden, gelden ook voor de reden waarom ze met een journalist gaan praten. Als misdaadverslaggever heb je de grootste criminelen van Nederland denk ik wel ontmoet. Een voorbeeld daarvan is Willem Holleder. We hebben een audio... Een videoboodschap van hem. We hebben een audio over gewend waar ik wel benieuwd naar ben wat jij ervan vindt. En nog één keer tegen mij schreeuwt, zal je zien wat ik met je doe, kanker doet. Jij moet je bek houden nou tegen mij. Begrijp je dat? Dan schop je hier door jou de straat. Wie denk je dat je grote bek tegen mij kan hebben waar iedereen bij is? Wie denk je dat je bent? Ga je dit zeggen, bokser? Luister. Mag ik één ding zeggen? Luister, zo kwaad als ik ben, zijn die Maarten en Boelert ook op jou. Dus er gebeuren heel veel dingen. Hè? Mensen die dingen tegen mij gaan verklaren om mij van de straat af te halen. Jij bent alleen maar mijn stoorzender in mijn hele leven. Ja, op deze tape klinkt hij niet als de meest vriendelijke man. Nee. Maar hoe ken jij hem eigenlijk? Op meerdere manieren. Ik ken hem ook als de vrolijke, joviale Jordanees met humor. Ja. En met wie je een biertje kan drinken. Dat heb ik ook wel eens met hem gedaan. Maar ik heb tijdens datzelfde gesprek eigenlijk ook gemerkt hoe snel het kan omslaan. En hij heeft mij tegen mij niet zo'n toon gebezigd als tegen zijn zus. Ja. Maar ik merkte toen wel, hij was toen niet boos op mij, maar wel op iemand. Hoe een ander gezicht hij dan krijgt. Letterlijk en figuurlijk. Dus dit verbaast me helemaal niet. En ik heb natuurlijk veel meer fragmenten nog gehoord van hem. En ik heb hem ook best wel regelmatig ontmoet. Ja. En het is letterlijk een man met twee gezichten. Ben je wel eens bang voor hem geweest? Bang? Ja. Nee. Nee? Nee, ja, dat is echt niet om stoer te doen of Nee, ik ben niet zo gauw bang voor mensen. Nee? Nee. Wanneer was je voor de laatste keer bang? Dat is heel raar. We hadden muizen. En dat vind ik. Dat is niet het antwoord dat ik had. Dat vind ik zo vies. Er zit een mevrouw die slaat zich dood en die gaat op af. Ze slaat ze dood? Nou, ze slaat ze niet dood, maar ze nou, ze weet er wel raad mee. Ja, ze weet er raad mee. Ja, precies. Nee, dus ik. Ik wil absoluut niet zeggen dat ik geen angst ken, dat is natuurlijk onzin, ja. Ik ken je angst, maar ik ben niet gauw bang voor iemand. Nee. Kijk, heb je Ridwan Taghi ontmoet? Nee. En tenminste, niet zover ik weet. Nee. Misschien dat we elkaar wel eens ergens tegenkomen zonder dat ik het weet, ja. Maar ik ken hem verder niet persoonlijk. Door hem ben je 2 jaar lang met de dood bedreigd. Ja, maar even voor alle duidelijkheid, het is nooit direct gebeurd, hè? Nee. Kijk, je moet dat zo. Hoe is dat gebeurd dan? Nou ja, je hoort van diverse kanten dat hij of zijn organisatie, zo moet ik het ook zeggen, ja. Dat op mij voorzien zou hebben. Maar dat is nooit zo dat hij mij een brief heeft gestuurd of gebeld heeft van je gaat eraan. Nee.
Dus die bewijs heb ik ook niet. En ik weet ook niet of dat... ik kan het niet... Ik heb niet het bewijs. Ik kan alleen zeggen wat ik daarover heb gehoord. Ja. En hoe dat... Hoe serieus neem je dat? Ik neem dat zeer serieus. Want de bronnen van wie ik dat heb... En ook de indirecte bronnen... Ja, die informatie is dusdanig dat ik wel heel erg dom zou zijn als ik dat niet serieus zou nemen. En hoe bang was je? Nou ja, bang... Ook daarvoor geldt weer. Ik vind altijd angst is een slechte raadgever. En als je onder bang van staat dat ik, laten we zeggen, nu iedere keer over mijn schouder kijk en met klotsende oksels overal over straat ga, dan ben ik niet bang. Ik ben wel uitermate voorzichtig. Ja. En ik realiseer me wel dat je te maken hebt met tegenstanders die heel ver gaan. En die dat ook bewezen hebben dat ze zo ver willen en kunnen gaan. Ja. Dus dat moet je wel blijven realiseren. Je zit hier vandaag ook met twee beveiligers. Is dat dan ook een consequentie van iets in het verleden? Wat je had gepubliceerd? Ja, dit heeft rechtstreeks met mijn werk te maken. Dus niet omdat ik eens een keer in het verkeer boos naar iemand heb gekeken. Nee. Dit is echt rechtstreeks gevolg van mijn werk. Met de categorie waar ik mee te maken heb. Maar dat lijkt me heel zwaar, emotioneel gezien. En ook op de familie wellicht. Het is... En ik doe dit werk nu 30 jaar, hè, 30. Ja. Dus ik heb echt alle gradaties van dreiging en pogingen tot intimidaties en heb ik wel meegemaakt. En het is ook gelukkig niet permanent in die 30 jaar geweest, want dan is het echt wel gewoon heel zwaar. Ja. Het zijn fases en periodes geweest waarvan ik toch altijd ook wel heb gemerkt dat uiteindelijk ook wel weer verflauwt of afvlakt. Soms verdwijnt de boosheid bij mensen, soms worden mensen geliquideerd, dat kan ook wel eens helpen. Soms zitten mensen vast. Dus het zijn golfbewegingen. Maar als je permanent in zo'n situatie zit, ja, dat is wel pittig. Maar heb je nooit gedacht, het is mooi geweest, ik ga stoppen? Tuurlijk, ja. Maar dan realiseer ik me toch al vrij snel weer dat ik echt eigenlijk een prachtige baan heb. Dat ik me toch vertik om die prachtige baan af te laten nemen door mensen die mij dat niet zouden gunnen om wat voor manier en wat voor reden dan ook. We hebben een aantal comments geselecteerd die we hebben gevonden onder een aantal video's. Okay. Ja. En die willen we heel graag aan jou... Jij mag ze voor gaan lezen. We zijn benieuwd naar je reactie. Je kunt gewoon zien dat hij een kogelvrij vest draagt. Respect dat John er weer staat. Nou, dat laatste vind ik heel mooi. Over de kogelvrij vest ik ken dit commentaar namelijk. Oh ja? In die situatie in ieder geval niet zo. Maar ik denk dat het eigenlijk misschien kort na kerst was dat ik flink volgegeten zat. En een beetje dikker overkwam. Maar ik had geen kogelvrij vest dan. Ga jij op straat met een kogelvrij vest? Nou, daar zeg ik niks over. Nee, daar zeg ik niks over. Nee, oké, heel goed. Walgelijke lul, die John van Heuvel. Ik denk dat hij een grote jongen is. Maar zodra zijn naam rondwaalt om opgeruimd te worden, gaat hij huilend naar de politie. Nou, wat doen dit soort reacties met jou? Nou, niet zoveel. A, ga ik niet huilend naar de politie. Ik heb me wel voorgenomen van iedere moment van serieuze bedreiging. Echt, nou, niet een scheldpartij als dit of zo, maar echt van een bedreiging. Daar doe ik aangifte van. Hoe is die band? Meerdere redenen. Maar hoe is die band tussen jou en de politie dan? Nou, dat is prima. Kijk, ik heb natuurlijk zelf daar een aantal jaren gewerkt, dus ik ken de organisatie goed. John is een eindbaas. Heel anders dan die linkse dan dat linkse dweilertje Peter R. de Vries. Ja, ik ben wel heel erg benieuwd. Werken jullie ook wel eens samen? Ja hoor. Ja, we hebben prima contact. Het is wel eens een tijdje minder geweest. Maar er is in ieder geval sprake van goede collegiale verstandhouding. Het is niet zo dat we vrienden zijn of dat we met elkaar op vakantie gaan of bij elkaar op de verjaardag komen. Maar er is een goed contact en dat wil ik ook graag zo houden. Denk je dat we ooit John van Heuvel en Peter R. de Vries samen in een programma kunnen zien? Ja. Oh, ik sluit dat helemaal niet uit. Nee? Nee. Het zou wel een legendarische collab zijn. Ja, inderdaad. Een groot probleem in de onderwereld nu is natuurlijk ook de mokromafia. Ja. Daar heb jij ook veel onderzoek naar gedaan. Zullen we even een stukje kijken van de serie uit 2018? Ja hoor. Dan ben ik benieuwd wat jij daarvan vindt. Heb je het gezien overigens? Ja, zeker. Alles? Wat vind je ervan? Ja. Ik vond het een goede serie. Waarom? Omdat het niet alleen het heel erg dramatiseert alles. En het wel gewoon echt een spannende film is of een serie is om naar te kijken. Mm. Maar ook omdat het heel goed... vind ik de sfeer weergeeft van jongeren die eigenlijk in een soort van situatie terechtkomen waar ze niet meer uitkomen.
die zich laten leiden door materialisme. Ja. Die het heel stoer en flink vinden om met dure spullen rond te rijden en daar mee te leven. Maar zich eigenlijk volstrekt niet realiseren wat ze uiteindelijk, wat voor offers ze daarvoor brengen. En dat werd in die serie wel goed in beeld gebracht, vond ik. Alright, nou ga maar. Abi, dankjewel hè. Altijd top hier. Heb jij het voor je gegeven? Nee. Zeynep, die voice van jou hè, niet aan je vader geven. Ik ken die jongens zelf ook van de Mokromafia? Ja, soms wel. Indirect in ieder geval. Via advocaten, maar soms ook wel direct. En hoe win je hun vertrouwen? Door je aan je afspraken te houden. En dat is in het begin is dat heel kwetsbaar en moeilijk. En de locaties is natuurlijk lastig om af te spreken. De argwaan is groot. Mm-hmm. En dus er gaat best wel wat tijd overheen om ook binnen dat milieu je aanspreekpunten te hebben. Welke andere criminele organisaties staan klaar om de Nederlandse onderwereld over te nemen? Nou, dat is moeilijk te zeggen. Wat je nu recent ziet is natuurlijk dat hele gedoe rond Crystal Meth. Dat er nu een aantal Mexicaanse uitvoerders hier zijn gepakt die met Crystal Meth bezig zijn. Labs die hier organiseren. Ja. Nou, dat is echt het laatste wat je wil als maatschappij, die rotzooi hier te hebben. Op een schaal zoals dat bijvoorbeeld in andere landen gebeurt. Je ziet het nu in de veel voormalige Balkan of in Balkanlanden. Wat was zijn gevaar? Crystal Meth? Ja. Ja, is extreem verslavend. En als je ziet hoe snel Crystal Meth gebruikers van gewoon gezonde mensen, jonge mensen transformeren tot zombies. Ja, dat is verschrikkelijk. Denk je dat bijvoorbeeld een serie als Breaking Bad daar ook dat mensen daardoor geïnspireerd geraakt zijn? Dat kan het gevaar zijn van dat soort series. Ja. Ja. Wat ga je doen als je stopt met dit werk? Nou, mijn droom is wel om gewoon lekker op een Caribisch eiland dan nog eens een mooi boek te schrijven en daar gewoon een paar maanden te zitten. En dat zou ik echt wel heerlijk vinden. Ja. En kan nu ook toch, in principe? Het zou kunnen, ja. Ja. Ik denk dat er misschien een hoop hoeven dan een zucht van verlichting slaken als ik dat zo Dat zou ik wel. Nee, maar dat zit er nog niet in. Nou, John, hartstikke bedankt voor dit geweldige gesprek. Graag gedaan. Dat was heel fijn. Oké, maak er wat moois van. Vond je dit een leuke video, doe dan een blauw duimpje omhoog. Vergeet ook niet om te abonneren op het First kanaal. En wij zijn er heel snel weer. Doei. Later.